hebben jullie een project? De school die bestaat 150 jaar. 150 jaar christelijk basisonderwijs in Burgum. Vrijdag, dan gaat deze bus, hoe je het maar wilt noemen, gaat de grond in. Een grote buis kunnen we dan de groenie stappen. En dan over 50 jaar gaan die mensen die dan op school zitten, maar eruit halen. En daarvoor maken we nou dingen. We gaan dingen doen over hoe het er misschien uitziet, letter en wat we dan willen hebben, wat we nou net hebben en wat we nou willen hebben, maar dan misschien wel net. En in 2065 zijn we allemaal 50 jaar ouder. Dan kom ik aan met mijn rollator en jullie misschien ook wel. Gaan we die buis opgraven, gaat de deksel eraf en dan gaan we kijken of we gelijk hadden. Geen school, denkst u dat er op 50 jaar geen school meer is? Nee, klopt. En waar moeten de band dan heen? Thuis? En dan krijg je les thuis? Ja, via de computer. Dan zet een helm op of zo en dan komt alles in die hol. Maar hoe leest dan met je oren band omgaan? Of dat je ruzies weer goed maakt je mat of? Ik via die helm. Sommige beurten of zo, en WhatsApp of zo. En Facebook. Zo. Bestaat dat dan niet meer? Denk ik net. Bijvoorbeeld boeken lezen. Dat doen we net meer op 50 jaar? Nou, misschien wel net. De euro. Is die er op 50 jaar niet meer? Nou, en hadden die extra mij de gulden die gingen ek voor. Dus dat kan ik mij de euro weer gebeuren. Dus misschien binnen er dan wel geen winkels. En ik mag per se via internet winkelen. Oké, dus er zijn helemaal geen winkels meer. Ja, misschien wel. Maar zou je dat niet jammer vinden? Dan Ja. gaan we lekker winkelen. Dat vind ik wel jammer. En wat is er wel op 50 jaar? Vliegende auto's. Kun je maar in een auto vliegen? Ja. Wordt het dan net heel druk in de loft? Nee. Dat hebben we op plak. Ja. En hij stond ik zo'n vliegende auto dan op 50 jaar? Ja. Nou, bijvoorbeeld dat we op tablets werken. Dus dat we nu ook al maar nog meer op tablets werken. En wat zouden we eten dan bijvoorbeeld? Nou, insecten. En daar is toch zin in? Nee. Ik vind het eten zo wel goed. Nee, ik denk dat we nog gewoon eten zoals we nu ook eten. Oké. En Famke, dan eten we insecten? Heel. Ik kan het. Ik denk net dat ik insecten lekker vind. Ik denk dat de meesters volle streng, minder streng binnen. Dan vind je nou nog wat te streng? Ja, dat wel. Wanneer vind je wat te streng? Als we bijvoorbeeld net ons best doen, dan ben ze wel wat streng. Oké, en hoe 50 jaar is dat net meer zo? Nee. Dus vreed stop je hem die grote buis in de groen. En dan op 50 jaar dan haal je hem eruit en dan zul je hem zien van nou, wat klopt er? Ja. En ben je er op 50 jaar bij? Ja, als ik dan nog leef. Nou, ik denk wel net. Ja. We gaan een tijdmachine maken. Oké, en waar zou je wel heen willen? Ik denk naar de toekomst, denk ik. Normaal ben ik net zo dat ik zeg van de beheining is het belangrijkste. Maar in dit geval zeg ik wel, trouw mijn beheining ben ik wel begonnen te schreeuwen. Dat bestaat op, als kniezever? Ja. Dat weer tijdens de eerste, of tijdens de laatste presentatie. Ik ben Jan Dijkstra.
binnen in Akkerum. Mij spina bifida. Dat wil zeggen, niet op mijn rug. Hier zit al die boeken in, die is de ooit skreun heeft. Ja, En dat ben er in totaal? ik ben er in totaal 12. De meeste boeken ben weer bad. En vooral de laatste ben autobiografisch. Maar sommige boeken komen zo dicht bij de weerheid dat ik het op dat tijd makkelijker vond om te zeggen van nou, ik doe het vanuit de hij-zij-vorm. Want dat doet de zeer? Wel, ja. Dan werken ze dan gewoon van een strak schema, begreep ik. Ja, het is, het vraagt wel discipline, maar dan weet je in de meeste gevallen dat je wat bereikt. Dus kroost al 15 jaar. Ja, Waarom is er ooit maar begonnen? in 1990 ben ik eigenlijk op een punt dat ik net meer wist welke kant dat ik uit wilde. Moest maar mezelf. En juist daar terug zei maatschappelijk werk, schreeuw het van ja. En zij is eigenlijk het schreeuwen begonnen. En werkt dat? Ik zou er net weer zonder willen. Absoluut net. Heeft ik een mooi kwart gedichtje voor u? Als het zelf wel mooi vindt. Ja, alleen is net je vries. Dat hindert me niks. Ik ben benijd. Het gedicht heet Genot. Je geniet van het leven. Je geniet van de mensen om je heen. Je geniet van je partner. Je geniet van je succes. Je geniet van alles om je heen. Is het geen genot?